Om maar op. Dit is wel wat anders dan het Abel Lenstra Stadion. Ja, het is kunstgras, hè? Ook dat? Ja. Het is heel anders. Het is beslotener. Het is directe contact met de mensen op de werkvloer. Het is vergelijkbaar met hoe de Graafschap in elkaar stak in die tijd dat ik daar was. Ja, en de mensen zijn heel erg betrokken bij de club. Dat is hartstikke duidelijk. Nou, ik ben wel even benieuwd. Dat stadion en dergelijke. Ik zou zeggen, Nou ja, goed. we gaan even een rondje doen. Ja, is prima. Ja? Ja hoor. Mooi. Nou, er is niet zo heel veel anders dan bij Heerenveen. Nee. Breek je nek voorzichtig, zou ik zeggen. We kunnen hier langs, denk ik. Maar misschien is het handiger om hier langs te gaan. Ja. Zeg, nou al gesloten deuren voor je. Nou, ik denk dat het komt omdat ze hier nog wat ruimtes hebben om het extra te trainen. Oh, ja. Het wordt tijd voor een nieuw stadion en volgens mij komt het er ook. Ja, dus, ja. Dus, Ga je dat, hoe lang gaat dat duren nog? Nou ja, dat is onbekend, maar 2 jaar denken ze. Althans met bouw erbij. Hier mag ik de komende tijd domicilie houden. Met de technische staf. Technische staf, ja, hier overleggen we veel. Daar heb ik een kantoortje of een bureautje om wat te doen. Alles is hier compacter, dus het mooie is, er staat nu een spelersom. Ja, kijk. Gaat snel. Dat gaat snel. Nou ja, het spelersom van Heerenveen is natuurlijk ook mega groot. Ja, dat is Maar hier denk hebben ik, wij, 4 keer zo groot als dit. hebben Ja. wij maar het is nu wel zo dat wij maximaal 28 spelers hebben. Dat speelt natuurlijk ook wel een rol. Geen tweede elftal, ook geen jeugd. Dus dat is een groot verschil. Ja. Dus ja. En we hebben er op dit moment nog maar 16. 5 keepers. En een aantal spelers op proef. Dus daarin moet er een enorme slag gemaakt worden. Kantoren, directeur. Ah, ja. Ja, een type Jan de Jonge, ja, dat is recht voor zijn raap, dat is eerlijk, dat is hard werken, dat is nuchter, dat is... ja, en dat past hier en dat past ook bij mijn eigen persoon, moet ik eerlijk zeggen. En ook zeker bij onze voorzitter Jan Smit. Ja, nou, we hebben toch goed contact samen. Elke keer roept hij van, ja, ik ben geen kloon van Gert-Jan Verbeek. Maar als hij dat zou zijn, zou ik het helemaal niet zo erg vinden. Dat ligt mij wel duidelijkheid ten opzichte van elkaar. Het zijn ook goede vrienden van elkaar. Dat zijn goede vrienden van elkaar. En ik ben dus weer een vriend van Gert-Jan Verbeek, wat ik net zei. Ja. Dus dat gaat allemaal goed. Is ook al heel lang betrokken bij de club. Echt clubman. Mag je wel zeggen, ja. Ja. Hoe vindt u dan dat Jan de Jonge hier nou terechtgekomen is? Ik vind het wel aardig. We kennen elkaar al een tijdje. En, niet dat we bij elkaar op de vloer komen, maar... Gewoon eerlijk zijn, hè? Hij staat er nu bij, dat is altijd lastig. Ja, hè? nee, is niet lastig. Dat durf ik niet. Maar ik ken hem ook nog uit zijn tijd van Emmen, Ja. dat hij daar was. Ja. Toen liep ik ook op in de club, dus ja. Voor iedereen, hij past hier wel. Cultuur Vind ik en wel, zo. vind ik wel. En, want je moet hier niet iemand hebben die echt er bovenuit steekt als een grote jongen. Want dat past niet in deze club. Nu je hier toch bent trainer, je kunt gelijk even de schoenen passen voor het pak. Dan ben je er Kijk, klaar mee. hoe doe ik dat? Van Bommel, dat is een aardig merkje. Dat is een goed merk hoor. Maar Dat is een goed merk. 42 en een beetje, denk ik. Bij mevrouw. Of misschien wel 43. Dat is denk ik 42,5. Oh, daar gaan we zo. Nou, het moet ook niet te klein zijn, want dan is het ook geprutst van niks. Ja, dat is fijn. Dankjewel, Jaco. Nou ja, klaar. Hij is snel tevreden hè? Ik heb gisteren een spijkerbroek gekocht in Heerenveen. En ik kom naar de winkel binnen met mijn vrouw en huppakee. En die vent staat zo te kijken. Ik kom ook uit Almelo, zegt hij. Nee. Het was een dag. Hij werkte daar net. Hij werkte hier in de sportzaak. Ik had een vriendin in Leeuwarden. Hij was net overgeplaatst. Nou ja, dat duurde, Zo klein is de wereld. ja, het duurde 5 minuten naar een spijkerbroek, dus. Gaat nooit zo lang duren. En voor weinig. Ja, ook dat. Gaat het ook met spelen? Een soort van gevoel van trots nu ook als je hier zo staat. Dan denk ik, nou, dan ben ik toch hoofdtrainer van de mooie club hier. Ja, natuurlijk is het hartstikke mooi dat je de kans krijgt om trainer te zijn in de Eredivisie bij zo'n mooie club als Heracles. Dat is toch wel een ambitie van je, toch? Om toch weer Ja, hoofdtrainer in de Eredivisie. tuurlijk. Alleen je bent zo alweer druk met van hoe krijgen we het elftal op kracht en hoe gaan we ermee aan de gang. Dat speelt dan weer een rol. Dat was toch een moeilijke keuze, want Heerenveen is toch, als ik het goed begrijp, wel een beetje je club geworden. Ja, is ook zo. Dat blijft mijn club ook. Ja. Alleen, ik vind ook dat je als trainer jezelf ook serieus moet nemen om dingen... nieuwe dingen te ontwikkelen. Nou ja, ambitie is natuurlijk wel om ook hoofdcoach te zijn. Want in hoeverre hebben die perikelen bij Heerenveen met de directie en dergelijke nog een rol gespeeld? Nee hoor. Nee. Ik moet zeggen dat ik in de samenwerking met Hansma gewoon altijd prima gewerkt heb. En daar elkaar vrij lieten. Nou ja, prima. En de voetbalacademie, daarin is het natuurlijk ook een andere situatie. Dus dat hadden we
goed voor elkaar met elkaar. Nou, en daar deden we het ook samen mee. Nou ja, dat heb ik ook al eerder gezegd. Noem je de naam Veenstra bewust niet? Of? Dat denk ik helemaal niet aan, omdat ik daar geen contact mee had. Maar doet het je dan ook nog iets van pijn? Raakt het je dan nog? Of Wat? wat er dan gebeurt? Ik heb dat ook al eerder verteld, dat het natuurlijk niet de Heerenveens is. Dat niet. Maar nogmaals, in de samenwerking die wij met elkaar hadden, hebben we daar niet veel van gemerkt. En goed, het zal met geld anders zijn, maar voor geld heb ik geen verstand. Nu een nieuwe uitdaging. Zo is het. Ja. Veel plezier. Dankjewel.